Smartphone-video's voor social media gebruik. De laatste jaren hebben we bijna al een professionele camera gewoon in onze broekzak zitten, namelijk onze gsm. Ook voor professioneel gebruik zien we steeds meer en meer die smartphone terug. En dat is eigenlijk dik oké. Maar het mag niet betekenen dat de kwaliteit van onze video's eronder zal gaan lijden. Maak daarom bewust gebruik van je materiaal en de omgeving. Deze video loodst je eigenlijk door enkele tips en tricks om hoogwaardige smartphone video's te produceren die de social media van je bedrijf kunnen opwaarderen. De voorbereiding. Zorg er steeds voor dat je weet wat je wil voor je start met filmen. No shit, Sherlock! Dat lijkt misschien een beetje vanzelfsprekend, maar wij hebben hier in het begin enorm veel tijd en energie aan verloren. En dat wil ik jullie besparen. Voor een uitgebreidere video over hoe je frustratie vermijdt en hoe je een videoproductie goed voorbereidt, kan je terecht via de link in de beschrijving van deze video. Toch geef ik jullie hier enkele belangrijke zaken mee. Bepaal de boodschap en de doelstellingen. Op welk kanaal is uw doelgroep aanwezig en hoe kan ik mijn doelstellingen gaan bereiken? Dat klinkt heel gemakkelijk, maar door deze vragen te beantwoorden op voorhand kan je eigenlijk heel goed de inhoud gaan bepalen. Ook de lengte, het formaat en het belangrijkste, de call to action. En deze 4 zijn eigenlijk de 4 key elementen voor uw video. Een volledig script uitschrijven en deze visueel omzetten in storyboards, dat is al redelijk advanced. Het belangrijkste is dat je die korte aandachtspannen begrijpt van social media. We hebben hier bijvoorbeeld 2 story arcs. De traditionele gekende verhaallijn is de volgende. Hier lopen we rustig in de video, we bouwen op, er is een climax op een hoogtepunt, dan komt ons product of service aan bod en we eindigen eigenlijk met de branding. Maar die emerging digital story arc start eigenlijk al vrij hoog. Hier en daar subtiele merkvisuals en dan een onverwachte twist. En dan gaan we weer verschillende momenten pieken. En we eindigen met iets meer details over ons verhaal op het einde van de video. Buiten uw smartphone heb je gelukkig nog maar 2 extra zaken nodig om de kwaliteit van uw video naar een hoger niveau te brengen. Dan hebben we het voornamelijk over de productie. Kies daarom voor een microfoontje dat je kan vastmaken aan kledij. Dat dus ook in uw smartphone past. Wireless, dat kan ook, maar dan zit je in een iets hogere prijscategorie. Dit is er namelijk zo eentje. Een tripod of een stabilizer. Daardoor heb je geen schokkende beelden. Tenzij dat je bedrijf Red Bull of Duracell heet, is het veel aangenamer en minder vermoeiend om ook naar iets beter gestabiliseerde beelden te kijken. Dit wil niet zeggen dat het finale product niet vooruit mag gaan, maar wel dat de beelden stabiel zijn. Mijn materiaallijst kunnen jullie trouwens ook vinden in de beschrijving. Dan gaan we het nu even hebben over de omgeving. Het beeld, dat is puntje 1. Video draait in de eerste plaats natuurlijk om wat je ziet. De belangrijkste aandachtspunten op visueel vlak is ten eerste stabiliteit. Plaats je telefoon op een statief of laat hem leunen tegen een vaste steun. Tweede, de focus. Neutraliseer je beelden door storende achtergrondelementen te verwijderen. Hier naast mij staat trouwens nog een deur, die brengen we bewust niet in beeld. De filmhoogte. Richt je camera recht op het gezicht en vermijd kickforce perspectief ten alle tijden. En dan hebben we het licht. Zorg ervoor dat je in een ruimte bent met voldoende daglicht. Te veel licht is niet goed, maar te weinig licht zeker ook niet. Zorg ervoor dat de spreker of het object goed zichtbaar is. Dan gaan we het nu eens even over het geluid. Ook het auditieve van je video moet natuurlijk op punt staan. Om het best mogelijke geluid te verkrijgen, vermijd je best de volgende elementen. Ten eerste echo. Maak je opnames op een locatie die niet te groot of te wijd is. Film je toch in een erg grote ruimte, zorg dan voor voldoende meubels, tapijten, gordijnen, om zo eigenlijk die weergalm te breken. Wind is eigenlijk de volgende die we willen vermijden. Neem uw beelden idealiter binnenshuis op. Dan hebben we nog het omgevingsgeluid. Denk ook aan een drukke baan, veel mensen, machines, computers, printers, scanners. Die maken soms veel lawaai. Heb je alle bovenstaande voorbereidingen in acht genomen, dan kan je eigenlijk gaan starten met filmen. Nog een aantal handigheidjes daarbij zijn de volgende. Wacht nog een paar seconden met spreken vanaf je op de startknop drukt. Ook wanneer je net klaar bent, blijf nog enkele tellen in de camera kijken.
Heb je een verspreking? Het is een kleine moeite om eigenlijk de volledige zin te gaan herhalen en deze dan op de juiste plaats te knippen en te plakken. Deze tips zijn vooral handig tijdens het montagewerk. Heb je nood aan een cheat sheet voor boven je bureau te hangen of te bewaren op je telefoon? Download hem dan via de beschrijving. Nu we alles hebben gefilmd, kunnen we eigenlijk overgaan naar die montage of de verwerking. Voor starters raad ik vooral Filmora, Premiere Rush of Final Cut Pro aan. Daarnaast zijn er nog vele andere video-apps voor op je telefoon die eigenlijk allemaal wel een beetje gelijkaardig werken. Ik zelf ben het meeste fan van Premiere Rush, omdat ik zelf ook zeer vertrouwd ben met de Adobe-programma's. Voor advanced video creators ga ik dan eigenlijk eerder Premiere Pro, After Effects of DaVinci aanraden. Heb je geen videokennis en heb je graag een online platform waar dat er al templates zijn die je kan veranderen? Neem dan zeker eens een kijkje op Animoto. Daar bepaal je eigenlijk heel makkelijk je formaat en kan je zelfs van een aantal foto's een flitsende video maken. Ondertitels. To burn or not to burn? Dat is een vraag die wij heel vaak krijgen. Ondertitels kan je namelijk op twee manieren toevoegen. Ofwel zijn ze in de video gebrand, zoals het voorbeeld dat jullie hier nu zien. Ofwel zijn ze via een SRT-file toegevoegd, zoals het voorbeeld hiernaast. Bij een SRT-file hebben we het voordeel dat dit apart wordt geüpload bij de video. Dit tekstbestand heeft eigenlijk de juiste timings en past de tekstgrootte aan het medium. Daarbovenop ziet Google ook elk woord uit een SRT-file als keyword, dus op die manier kunnen we er eigenlijk voor zorgen dat Google onze video's kan gaan lezen. Maar, uiteraard is er altijd een maar, mensen zijn lui en kijken op social media vaak video's zonder geluid. Zorg er dus voor dat die kijkers voor social video's geen extra knoppen moeten indrukken, want dan gaat het ook aan hen voorbij. Snelle en korte video's of ads zou ik dus aanraden om de ondertitels in de video te branden. Een langere video voor op de website kan je dan weer embedden via YouTube en daar kan je dan weer de SRT-file aan gaan toevoegen. Die SRT-files die kan je eigenlijk op verschillende manieren gaan aanmaken. Mijn favoriete tool blijft daar eigenlijk YouTube, maar ook in Premiere gaat dat heel vlot. Geen tijd voor ondertitels? Laat ze maken via ref.com. Zo, nu zijn jullie eigenlijk in staat om je bedrijfspagina's te voorzien van zuiver videomateriaal. Nu wil je natuurlijk dat al je gedane moeite ook rendeert. Daarvoor zal het niet voldoende zijn om je video enkel maar online te droppen. Een optimale inzet en beredeneerde strategieën die zijn cruciaal voor het bereik van je video's. Om je video ook efficiënt te marketen, zou ik zeker eens naar de volgende video kijken. Vergeet zeker niet te liken, te subscriben. Hopelijk hebben jullie iets kunnen bijleren. Als je iets niet begrijpt of je hebt verdere aanvullingen bij deze video, laat het mij zeker weten in de comments. Ik ben super benieuwd naar jullie bevindingen. Wil je als marketingteam hier gewoon direct mee aan de slag? Boek dan een hands-on workshop via doreen@fus.agency en ik stuur jullie met heel veel plezier alle informatie. Bedankt voor het kijken en we zien elkaar snel terug.